sterke wind, windje 3. We lopen net. We varen nu de Krabbekreek. We liggen hier in een steigertje in het Philipsland. Het is nu zaterdag. Het zal niet gebruikt worden. Heel veel oesters zien we daar. Die kan je nou nog niet eten, want die zijn aan het kuitschieten. En zaad. Dan worden ze melk en noemen de oesten, boeren dat. Schijnen ze niet lekker te zijn. Ik zie hier een grote getijdenverschil. De parels zijn heel hoog. Hier hebben we een steigertje, zit Philipsland. Het is diep genoeg met laag water, dat is ook altijd wel leuk. Mooi kommetje. Een watertoren. En daar zien we nog ergens een molen van Sint-Philipsland. Groot natuurlijk. Het is een beetje noordoostenwind, het is een beetje rotwind om te liggen in de Krabbekreek. Toen zagen we ineens dat hier een plekje was. De bergen oesters. Natuurlijk vlijmscherp. Lijkt wel Indische. De volgende keer gaan we daar aan de loswal liggen. Dan moet het water iets hoger zijn. Dan gaan we daar nog niet echt bij de kant. Een molentje, Sint-Philipsland, praathuis. Stroompje tegen. Beetje mee, Krabbekreek. Bijna al hard. Ik ben alleen het grootste. En hard genoeg. Dan hebben we daar nog net even de stroom mee tot Bruinissen. Lekker op de Vevelingen. Een halve windje. Ben je blij met je nieuwe truitje? Een jasje. Ja, oh, en blij met je nieuwe jasje? En mijn vestje. En mijn vestje. Maar je hebt het niet aan. Nee, je hebt je vestje niet aan. Ja, zo'n vies. Dat is een demonstratie. We varen zo naar Afrika. Lievelingseiland. Kapitein, ze moeten wel eens slapen. Lekker. Voor ons zien we een stampersplaat. En achter ons ligt een veermansplaat. Daar liggen we lekker tussenin. Noordoostenwind. Windje 4. Wordt vanavond 6 graden. Helder hemel. We hebben hier onze eigen meel. Even één keer eten gehad. Het is 's ochtends vroeg. We liggen nog net vrij. Het zou in noordoosten draaien. Maar we denken, het gaat noordwest draaien. We liggen nog net achter het oppertje.